Dank u wel, voorzitter. Het coronavirus waart overal ter wereld en dus ook binnen het Koninkrijk. En dat betekent dat alle landen, alle 4 binnen het Koninkrijk, te maken hebben met misschien wel de grootste dreiging sinds de Tweede Wereldoorlog. Wel op een heel andere manier, maar de impact ervan is enorm. En we zien hoe ingewikkeld het is om tegen een onzichtbare vijand te moeten vechten. Een vijand die al veel mensen ziek gemaakt heeft en ook veel mensenlevens geëist heeft. Veel in Nederland, maar ook een aantal in de Caribische delen van het Koninkrijk. De impact van de crisis die het gevolg was van de coronapandemie is op de eilanden nog heftiger dan in Nederland. En dat heeft voor een deel te maken natuurlijk met het insuleren karakter van de eilanden, maar ook, en dat is ook al door een aantal leden gezegd, met de eenzijdige economieën die bijna volstrekt afhankelijk zijn van toerisme. En juist dat toerisme is nu tot stilstand gekomen. En op de eilanden wordt er nu al gesproken over de onzichtbare orkanen. En iedereen weet wat een orkaan altijd voor een impact heeft op eilanden. En dat zegt wat mij betreft veel over de wijze waarop het op dit moment plaatsvindt, maar ook de wijze waarop het ervaren wordt door de mensen. De werkloosheid stijgt elke dag, de vrees voor de toekomst neemt toe en de gevolgen, ook voor de gewone man en vrouw op de eilanden, die zijn voelbaar. En zekerheden zijn onzekerheden geworden. De afgelopen weken heb ik intensief contact gehad met de bestuurders, ook de premiers van de landen van de Caribische delen van het Koninkrijk, over de manier waarop we elkaar het beste kunnen bijstaan in deze crisis. En dat heeft geleid tot een breed steunpakket van de zijde van de Nederlandse regering, waarbij de nadruk in eerste instantie natuurlijk lag op medische en humanitaire hulp. En dan ook nog voor de meest kwetsbaren. We hebben IC-bedden, medicijnen en medisch personeel geleverd, zo snel als mogelijk. En we springen nu bij voor die inwoners die afhankelijk zijn geworden van voedselhulp. En we helpen de openbare orde te borgen. En we dragen bij aan de continuïteit van vitale processen. Ook de landen zelf werken onvermoeibaar door om onder de huidige moeilijke omstandigheden de juiste dingen te doen. En ik heb diep respect, zeg ik vanaf deze plek, voor iedereen die daaraan heeft bijgedragen. Van de mensen in de zorg tot aan de vrijwilligers bij de voedselbanken. Elk uur van dat harde werken brengt ons dichter bij normale tijden. En kort na de eerste besmettingen hebben alle 3 de landen ingrijpende maatregelen genomen. Die maatregelen beginnen nu vruchten af te werpen. Er lijkt op dit moment geen sprake meer te zijn van transmissie op de eilanden. Dat is dus het goede nieuws. En ondertussen hebben die wereldwijde lockdowns wel ervoor gezorgd dat het toerisme nagenoeg tot stilstand is gekomen. En dat betekent dat de straten en de stranden met de bekende plaatjes er op dit moment heel anders uitzien. En uit een recent advies van het OMT blijkt bovendien dat we er niet op moeten rekenen dat de grenzen van de Caribische landen op korte termijn weer op verantwoorde wijze open kunnen. De economieën in de landen in ons koninkrijk krijgen daardoor een nooit eerder vertoonde schok te verduren, met grote gevolgen voor de toch al wankele overheidsfinanciën. En dat vergroot dan ook de noodzaak om op alle eilanden structurele economische hervormingen door te voeren. Alleen zo brengen we de landen op het pad van duurzame overheidsfinanciën en worden de samenlevingen weerbaarder en creëren we weer toekomstperspectief. Deze hervormingen zijn, en de noodzaak daartoe, zijn overigens niet van vandaag. Die zijn al jaren hard nodig. We hebben daar herhaaldelijk hierover gesproken. Er zijn adviezen van het CFT, van het IMF en ook in de Rijksministerraad zijn daar heel veel gesprekken over gevoerd. En ik kan niet anders dan tot de conclusie komen, voorzitter, hoe hard het ook is, dat de landen er niet in geslaagd zijn om die hervormingen door te voeren. Er liggen allerlei redenen aan te grondslag, nou redenen, verklaringen zou ik kunnen zeggen, maar feit is dat dat niet gebeurd is. Het is een lange, ontluisterende lijst van niet ingeloste beloftes, niet nagekomen afspraken en niet opgevolgde adviezen. Een lijst van dingen die al lang hadden kunnen gebeuren, maar die veelal als gevolg van politieke onwil of onkunde op de plank zijn blijven liggen. Ik zou die lijst kunnen voorlezen, voorzitter, maar het lijkt mij voor de orde van het debat niet noodzakelijk. Op 10 oktober 2010 kozen Sint Maarten en Curaçao bewust voor autonomie. Maar ook voor het Koninkrijksverband. En Aruba maakte die keuze al veel eerder. En de trots waarmee de 4 landen binnen het Koninkrijk hun eigen identiteit koesteren, staat recht overeind en kan ik ook waarderen. En ervaar ik ook telkens als ik daar ben. Maar tegelijkertijd wordt duidelijk
dat de landen, en dat deze crisis aantoont dat de landen in het Caribisch deel van het Koninkrijk hun eigen autonomie niet kunnen dragen. En dat is een harde conclusie, maar ik kan niet anders dan tot die conclusie komen, voorzitter. En nogmaals, dat is niet direct gerelateerd aan de coronacrisis, want die heeft dat nogmaals blootgelegd. De indicaties daarvoor lagen natuurlijk al lang op tafel. Nadat Nederland op 1,6 miljard aan schuld van het voormalige land de Nederlandse Antillen heeft kwijtgescholden, dreigen de schulden van de landen inmiddels opnieuw tot onhoudbare hoogte op te lopen. De landen zijn de afgelopen jaren niet in beweging gekomen en hun inwoners hebben daar nauwelijks kunnen profiteren van de economische voorspoed. Mevrouw Eusitog zei het net heel mooi en dat spreekt mij zeer aan. Sterkste schouders moeten de zwaarste lasten dragen. Ik constateer dat er geen sprake is van een vraagstuk van armoede, maar dat er sprake is van een verdelingsvraagstuk. Mensen die kunnen dragen, dragen het niet en wentelen het uiteindelijk af op de zwakste. En dat wordt zichtbaar in de tijd waarin we nu zitten, waarin er crisis is en het is eigenlijk een schande dat het gebeurt, maar we doen het natuurlijk wel, want we staan dicht bij die mensen dat wij nu duizenden voedselpakketten die kant op moeten sturen om mensen de dag door te laten komen. Ik vind dat buitengewoon schrijnend, dat de landen er dus niet in geslaagd zijn de afgelopen jaren om een systeem op te bouwen dat je ook bij een crisis zoals deze, en of dat deze is of een andere, dat je in staat bent om deze mensen hulp te bieden die nodig is. Nou, ik dacht misschien bent u bezig met een algemene inleiding, dan wil ik voorstellen om die eerst af te maken. Zo is het. Ja. Voorzitter, de landen lijken met andere woorden op een dood spoor beland. COVID-19 komt daar nu nog eens overheen en door deze crisis is de opgave die al groot was, alleen nog maar groter geworden. En ik constateer daarom dat een fundamenteel andere aanpak nodig is. Als we doen wat we de afgelopen 10 jaar gedaan hebben, met alle goede bedoelingen, ben ik ervan overtuigd, voorzitter, dat er geen verbetering zal gaan optreden. En alleen al die conclusie is een brevet van onvermogen. Een brevet van onvermogen naar de inwoners van het Koninkrijk die op dit moment het meeste lijden hebben van deze crisis. En dat leidt tot reacties in de Caribische landen kan ik me voorstellen. Maar ik probeer telkens in mijn werk, en voel me daarbij gesteund ook door de Kamer, de vinger te leggen op waar het fout gaat en hoe we dat beter kunnen doen. Dat doen we in het belang van de inwoners van de Caribische landen. En we kunnen niet anders dan constateren dat het recept van de afgelopen 10 jaar niet gewerkt heeft. Voorzitter, ik wil mijn verdere spreektijd onderverdelen in de volgende onderwerpen. Dat is altijd handig voor de Kamer om te weten waar we ons bevinden. Ik wil iets zeggen over de voorstellen zoals ze nu voorliggen en de tot nu toe geleverde financiële steun aan de landen. Ik wil iets zeggen over het vervolgproces ten aanzien van financiële ondersteuning. Er zijn ook verschillende vragen over gesteld. Ik wil iets zeggen over de humanitaire hulp en over andere crisisgerelateerde onderwerpen. En er zijn nog heel veel individuele vragen van leden gesteld die ik ook daarna graag wil beantwoorden. Dan geef ik het woord aan de heer Van Raak, daarna mevrouw Deertens.